Het huis dat u hier achter mij ziet, dat behoort de familie Hajiut toe. Nou, het was een huis dat leeg stond en mevrouw Hajiut die besloot op een bepaald moment het huis te verhuren. Maar door tussenkomst van een familielid, die bracht er een gezin hier naartoe, zodat het gezin dan zijn intrek kon nemen in de woning hier. De afspraken die zijn niet op papier gemaakt, maar mondeling. En op een bepaald moment is besloten dat de familie hier voor een jaar zou wonen. Een jaar is voorbij gegaan. Ze zijn nog een jaar en 3 maanden gebleven. Van de week is de familie vertrokken uit de woning. En na 2 jaar en 3 maanden is mevrouw Hajiut, van wie de woning is, die is er een kijkje komen nemen. En tot haar schrik merkt zij dat heel wat zaken vernietigd zijn in de woning. De mensen die hier in het huis hebben gewoond, die hebben flink huis gehouden, als ik het zo mag zeggen. Verschillende zaken zijn ernstig vernield. Trouwens, de beelden die spreken boekdelen. Vandaar dat mevrouw Hajiut dit verhaal wil delen met de gemeenschap, zodat zij andere huurders op het hart wil drukken om toch verstandiger om te gaan wanneer zij hun huis, hun pand willen verhuren aan anderen en dat liever niet mondeling te doen. Wat heeft hij precies allemaal gedaan? Hij heeft mijn hele huis kapot gemaakt. Mijn ijskast, nieuw ijskast, helemaal kapot gemaakt. Wanden, mijn keukenkast, mijn klerenkast, mijn gasfornuis is ook beschadigd. Mijn internetverkasting is kapot gemaakt. En kabels eruit gehaald, daar hangt het. En hij heeft airco-dinges daar kapot geslagen en stopcontacten, deurhendels, sloten, kranen, alles. En heeft er 2 jaar en 3 maanden in gewoond. Ja. Hoe wist hij dat er een huis hier te huur was? Door tussenkomst van een familielid van mij is hij hier gekomen. Okay. Ja, ik heb hem gezegd, ik ga mijn spullen weghalen. Heeft hij me gevraagd of ik die spullen kon laten. Toen had ik gewoon mondeling afspraak met hem voor 1 jaar. Maar hij is vorig jaar niet weggegaan. Hij is gebleven tot de afgelopen donderdag. Dus 2 jaar en 3 maanden is hij gebleven. En waarom hebben jullie niet op papier gezet? Zo. Dus het was door de tussenkomst van onze familie. Dus ik had vertrouwen in hem. Vandaar dat ik geen huurovereenkomst heb gemaakt. En nog erbij, het was voor een jaar, dus ik dacht voor een jaar. En hij heeft gezegd, hij is bezig zijn huis te verbouwen. Dus vandaar dat ik geen huurovereenkomst had gemaakt. En uw huurder, woonde hij alleen hier of met anderen? Nee, met zijn vrouw en 3 kinderen. Ja, we doen het interview nu even binnen het huis, mevrouw Hajiut, vanwege geluidsoverlast vanuit de buren. Maar u zei het, hij is er hierin geweest, dus hij heeft er hierin gewoond. Jawel. Met zijn vrouw en 3 kinderen. Jawel. Had u toen ze niet eruit wilde na een jaar, heeft u ze nog wat gezegd van? Ja. Ja? Ik heb ze gezegd dat ze voor een jaar hebben gevraagd. Dus je moet eruit gaan, uit mijn huis gaan. Maar hij gaf geen antwoord. Maar telkens wanneer ik iets zei, begon hij met me ruzie te maken. De buren zagen het, de buren luisterden het. Dus constant wanneer ik iets zei, dan kreeg ik alleen maar ruzie. Dus hij wilde gewoon niet eruit. En heeft nooit een politiezaak ervan gemaakt? Ik heb 1 keer wel gebeld naar de politiestation hier, leiding 9A. Ze zeiden, ik kan geen mensen uit huis weghalen. Alleen dat heb ik antwoord gehad. Maar ze zijn niet gekomen, nee. Ondanks het feit dat u last had van hem? Ja. Zijn ze niet gekomen? Nee. Dus ik moest de buurtmanager bellen, maar ik heb niet kunnen bellen. Wegens omstandigheden. En vandaag ben ik weer bij de politie geweest. Hij heeft gezegd, als jullie mondeling afspraak hebben, dan moeten we weer met hem gaan praten. Met de persoon die hem had gebracht. U bent vandaag bij de politie geweest? Ja, leiding 9A. Maar ik ben vergeten die naam te vragen. Het was wel een Hindustaanse man. Ja.
En hoeveel kreeg u hiervoor per maand? 1000 SRD. En heeft dit de waarde van 1000? Nee, ik had hem in het begin 1500 gevraagd, maar hij wilde niet betalen. Maar ik weet niet wat in mijn hoofd kwam, dat ik toch in die 1000 SRD heb verhuurd. En hij is van 2019, moet hij nog 2000 betalen. Telkens zei hij me, eind van de maand, dan geeft hij me niet. Dan heeft hij gezegd, ja, ik heb schoolspullen voor mijn kinderen gekocht in september. En in december heeft hij maar 600 gegeven en heeft gezegd, ik ga voor die kinderen bommel en zo kopen. Dan heeft hij weer niet betaald. En dit jaar... Van februari heeft hij me in maart 500 SRD gegeven. En van maart heeft hij me in april 500 gegeven. En die 500 wat hij in april had gegeven, heeft mijn man ontvangen. Maar mijn man zegt, ik heb dat huis niet verhuurd, dus ik ga niet bemoeien. Dan hebben we daarvoor ook ruzie gehad. Hij heeft zelf gezegd, ja, als ik lieg, dan zet ik mijn handen op Koran. Op het hoofd van mijn kinderen. En hij heeft ook gezegd, als ik lieg, dan gaat de auto me slaan. En prompt 2 dagen daarna, hij reed een Noah-bus van de stad. Iemand anders heeft hem geslagen hier aan de Kasabaholoweg. En vrijdag is die auto aangereden en zaterdag komt hij me nog vertellen. En een andere dag heb ik dan hem gezegd, jij hebt toch gezegd een auto gaat me slaan, maar heb je niet gezien? Dus je hebt gelogen. Toch? En wat zei hij toen? Hij heeft niks gezegd. Hij maakt met me ruzie, hij komt, na een seconde komt hij weer bij me. Ik begrijp hem echt niet. Hoe hij is en wat hij wil doen. Maar ik wil alleen hebben dat hij mijn huis, hoe het was. Want 1000 gulden is niks waard. Van mij heeft hij ook niet betaald. En hij zegt me telkens, ik hoef 3 maanden niet te betalen. Maar als je geen borgsom hebt betaald, als je niet vooruit hebt betaald, hoe wil je hebben dat je 3 maanden mij niet gaat betalen? Heb ik dat huis voor zo gehad? Ik heb zelf moeite gedaan hier in dit huis. Ik moet cement sjouwen, ik moet zand sjouwen, ik moest, hoe heet het weer, die mix dingen, cement sjouwen om dit huis te bouwen. Want alle materiaal werd voorop gezet. Want toen kwamen er geen auto's hier achterop. Maar u heeft dit huis speciaal gebouwd om te verhuren? Nee, het was van mijn zoon. Okay. Omdat mijn zoon hier niet is, heb ik het verhuurd omdat ik mijn zoon moet verzorgen en mijn kleinkinderen. Ik neem aan dat u er nu echt spijt van hebt. Ja, want nu kan ik niet verhuren en ook, want ik wil nu niet meer verhuren. Als verhuurders zo met mijn huis doen, wat ga ik dan doen? Ga ik niet gek worden? Ik ben al een week al ziek om deze dingen. Ik kan niet zien wat er allemaal gebeurd is met mijn huis. En we hebben zoveel moeite gedaan. Mijn zoon heeft zelf alles gepleisterd. Hij was toen de tijd een timmerman. Later was hij een buschauffeur. Toen die problemen er was gebeurd. Ja. Dus als hij misschien eruit komt, dan, ik weet niet, we gaan proberen, als ik van nergens hulp krijg, dan gaan we toch uit ons AOV beetjes moeten sparen. En dit alvast kunnen verven. Kijk, die lichten, ze hebben niks. Geen enkel 1 peer of 2, 1 gaat maar aan. Deze middelste gaat maar aan. Geen enkel gaat aan. We zien dat er heel wat andere lichtpunten zijn in het huis die niet aangaan, hè? Dus alleen die licht van hier 1 gaat aan en 1 helemaal buiten, geen enkel gaat meer aan. Ik weet niet wat hij gedaan heeft. En u bent nooit een kijkje komen nemen in het huis? Hij wilde niet. Dus ik kon niet komen. Omdat jullie gewoon mondeling afspraak hadden, niet op papier? Nee, daarom. En een politieagent, een kennis van ons, heeft me gezegd, ik kan niet zomaar in dat huis gaan. Nee, dat is sowieso... Ja, het is strafbaar. Ja. Maar ik ken mensen die verhuren, die mogen hun huis komen bezichtigen. Ja, maar dat is wanneer ze op papier dingen overeenkomen. Jawel. Dus dat is mijn probleem. Ik hoop dat hij... Kijk, daar hebben ze ook alles weggehaald, toch? Het was één deel was van dingen van deze auto met een knopje zoals dit. Die hebben ze ook weggehaald. En ze hebben van een internetkabel van green.com is deze kabel. Hebben ze op hun tv hebben ze die kabel ook gebruikt.
Dat was van lang terug, maar zij hebben de persoon die had laten zetten, die heeft het niet weg laten halen van boven. Dus dan gebruiken ze die kabel ook. Ja, maar dat ze enkele dagen terug uit het huis zijn weggegaan. Vorige week donderdag. Komt het uit hunzelf of is het na ruzie dat ze eruit zijn gegaan? Na ruzie. Als ik niet telkens ruzie had gemaakt, dan zouden ze ook niet weggaan. Ze wilden niet weggaan. Telkens zei ze, maar vorig jaar had ik al gezegd, jullie moeten weggaan. Geen meer tijd, dus augustus zouden ze al weggaan. Maar ze zijn nog steeds gebleven. Maar ze hebben ons nooit gevraagd, tante, ik wil nog een paar maanden blijven. Nooit. Nooit hebben ze mij gevraagd. En toen hij eruit zou gaan, is hij je komen melden? Nee. Of je zag ze plotseling weggaan? Ik zag ze plotseling weggaan. Een dag van tevoren zag ik spullen weggaan. Maar ik neem aan dat u toen wel blij was. Nee, ik niet direct blij was. Ik was wel blij in die zin dat ze mijn huis hadden gelaten. Maar echt niet blij wat ze met mijn huis hebben gedaan. Dat is het. En het heeft me een grote schok gegeven. Dit allemaal te zien. Ja, om te zien hoe het huis nu eruit ziet van binnenuit. Jawel. Is helemaal kapot gemaakt. En wie gaat ons vergoeden? We zijn AOV'ers. Maar wat zegt uw man zelf over dit alles? Hij vindt het heel erg. Hij heeft tegen en nog erbij, hij heeft die sleutels ook weggebracht. Ik heb hem gebeld, breng mijn sleutels. 'S'avonds heeft hij die sleutels gebracht, maar ik was niet thuis. Mijn man heeft me gezegd, wat je allemaal hier hebt uitgehaald, toch? Ga je boete ervoor. Want dit huis is van mijn kleinkinderen en van mijn zoon. Want mijn kleinkinderen zijn precies zo groot als die kinderen die hier waren. Even groot, even oud. Oh, hij heeft nu wel de sleutels gebracht. Ja, hij heeft wel die sleutels gebracht. Maar ik heb wel een andere slot daar gezet, want ik vertrouw het niet. En u zegt dat u dit niet meer zal verhuren wanneer u alles gerenoveerd hebt. Nee, ik ga niet meer verhuren. Want ik wil niet voor de tweede keer een schok krijgen en doodgaan. Want ik ben een diabetespatiënt. En mijn man is éénoogziende, dus ik ga niet kunnen. Nu werkt hij, is al 65, maar hij werkt nog particulier. Dus ik weet niet als we nog in leven gaan zijn. Wie weet. Maar de apparaten, even nog deze vraag. Ja. Uw ijskast, want u heeft het gemeubileerd aan hun verhuurd. De ijskast, ik zie een microwave. Ja. Die zaken werken nog of werken ze ook niet? Nou, ik heb niet gekeken of die ijskast werkt of niet. Maar die microwave werkt wel niet.